Deze video gaat beginnen met natuurlijk de Geodude Reverie. Heel veel plezier en ik ben heel benieuwd hoe jullie het ervan afbrengen. Dus laat weten in de comments hoe het gegaan is. Nou, heel veel plezier nogmaals en tot kijken. Goedendag iedereen, leuk dat jullie weer kijken. En we zijn hier weer bij de derde video wat betreft het gaat over 25 meer keuzevragen. We hebben 1 video gehad met de Lenormand. De tweede met de tarot en nu als derde weer met de Lenormand. En er komt er nog eentje achteraan en die gaat over de tarot. Nou, eigenlijk weer hetzelfde. Het zijn 25 vragen. Die bestaan uit A, B, C en D. Je kan natuurlijk even kijken als je nieuw bent. Eerst naar de video van de Lenormand, de eerste video. En dan naar de tweede video van de tarot. Want daar staat precies uitgelegd hoe je het precies kan doen. Laten we gaan beginnen. De eerste vraag gaat over zuiverheid. Welke van deze 4 kaarten geeft zuiverheid aan? Is dat kaart A, de zon? Is het kaart B, de lelie? Is het kaart C, de dame, de blonde dame in dit geval? Of is het kaart D, de ruiker? Welke kaart geeft aan zuiverheid? Dan zijn we bij vraag 2 en die luidt: welke kaart geeft aan dat je vrienden hebt? Als je natuurlijk in een algemene legging of een algemene legging doet, algemene reading. Zelf doe ik hem niet, tenminste haast nooit. Ik vind altijd Lenormand verdient een vraag, want anders dan weet je niet goed welke kant je op moet, of weet je helemaal niet welke kant je op moet. Stel je voor je legt de Lenormand al een hele tijd en je wil het toch graag doen. Be my guest, moet je natuurlijk altijd doen. Maar dan, als je dan een algemene legging hebt, welke van deze kaarten staat er voor vrienden? Ik ben benieuwd. Is dat de heer of is dat het kind? Kaart B. Is het kaart 3, de dame, de blonde dame weer? Of is het toch de hond? Dat is kaart D. Zo trouw zijn als een hond. Misschien staan daar ja vrienden wel voor. Ben benieuwd. Dan zijn we weer bij vraag 3. Welke kaart staat er voor onvoorwaardelijke liefde? Dus welke kaart staat voor onvoorwaardelijke liefde? Ik ben benieuwd of je het weet. Dus het gaat om onvoorwaardelijke liefde. Is het kaart A, het hart, kaart B, de ring, kaart C, de lelie of kaart D, de ruiker? Dan zijn we bij vraag 4 en dit luidt: welke van deze 4 kaarten betekent toegewijd? Dus welke van deze 4 kaarten zegt: ik ben echt toegewijd aan wat dan ook, aan je werk, aan de liefde, aan vriendinnen, aan vrienden, aan relatie. Nou, welke kaart zegt het? Is de kaart A, de ster, kaart B, de beer, kaart C, de hond of kaart D, de sleutel? Welke kaart geeft aan dat je toegewijd bent? Vraag 5 alweer. Die luidt intriges. Dus welke kaart geeft intriges aan? Zeg maar streken. Dus een slinkse streken. Is het kaart A, het boek? Kaart B, de vos? Kaart C, de slang? Of toch de omgekeerde ring? Dus welke kaart geeft aan slinkse streken, oftewel intriges? En de vraag 6, die is aan de beurt. Het gaat over verleiding. Dus iemand verleiden. Welke van deze 4 kaarten staan ervoor? Ja, je ziet het. Ik heb de 2 heren eruit gepakt. A en C. En de blonde dame. Dus dat is B. Of is het toch de maan?
die staat voor verleiding. Dus welke van deze 4 kaarten is het? Ik kan me voorstellen dat deze vraag best wel moeilijk is. Er zit natuurlijk ook nog een strikvraag bij, ergens verborgen in deze 25 vragen. Het gaat om 1 vraag. Dat is de strikvraag. Dus het kan zijn dat dit een strikvraag is of toch ook weer niet. Ja, dat is altijd maar weer de vraag. Maar goed, dus welke kaart geeft verleiding aan? Dan vraag 7. Die gaat over stabiliteit. Welke kaart staat voor stabiliteit? Voor een rots in de branding. Welke kaart staat daarvoor? Kaart A, het anker. Kaart B, de sleutel. Kaart C, de ring. Of kaart D. Welke kaart staat er voor stabiliteit? Ik zou deze kaarten eigenlijk oorspronkelijk met een Mille Normand doen. Maar ik ga er nog een andere Lenormand video van maken, want ik ben het eigenlijk vergeten. Dus welke kaart staat er voor stabiliteit? Het anker of de sleutel of de ring of de bal. Ja, dan vraag 8. Van waar is dat feestje? Welke kaart staat er voor een party, een feest? Uitgaan. Welke kaart staat daarvoor? Is dat kaart A? De ruiker. Is het kaart B? De brief? Of is het kaart C? De tuin? Of toch kaart D? De vogels. Dus welke kaart staat voor waar is dat feestje? Hier is dat feestje. Schrijf het maar op. Is het A, B, C of D? Vraag 9. En die gaat over seksuele interesse. Ja, je ziet het. Ik heb de slang liggen. Kaart A. Of de blonde dame, daar heb je er weer. Kaart B. Of in dit geval de donkere dame. Kaart C. Of kaart D, de muscle man. Welke kaart staat er voor seksuele interesse? Ik ben benieuwd of je deze weet. Ik ben heel benieuwd. Dan vraag 10. En die gaat om actie. Welke kaart geeft actie aan? Er zijn er eigenlijk weer 2 die dat op zich wel aangeven, maar er staat eigenlijk echt 1 kaart weer officieel voor. Maar die andere zou ook goed zijn. Dus ik ben wel benieuwd welke je gaat kiezen. Kaart A, kind, staat hier voor actie. Kinderen die vaak kunnen, nou, niet altijd natuurlijk, maar kunnen vaak druk zijn. Dus is het kaart A, staat die voor actie. Kaart B, het schip, actie, buitenland. Is het toch de roede die toch ook voor actie staat? Of is het kaart D, staat die misschien voor actie? De ruiter. Dan gaat het over vraag 11 en die vraag gaat over depressieve gevoelens. Welke van deze kaarten staan daarvoor? Kaart A, de maan, staat hier voor depressieve gevoelens. Vanwege de maancyclus of wat dan ook. Is het toch de doodskist? Staat die ervoor? Of is het de berg? Zoals die voor blokkade staat. Staat hij dan ook voor, zeg maar, ja, dat je depressief bent, depressieve gevoelens hebt. Ik kan het daarop houden. Of staat het voor, toch voor de roede? Dit kan ook best wel een doordenkertje zijn. Ik ben benieuwd wat je hier opschrijft. Dus ik ben benieuwd of je dit weet. Dan vraag 12. Welke kaart ligt er voor astrologie? Dat is weer eens wat anders. Nou, dat vond ik wel een leuke vraag. Dus ik ben benieuwd of jij... Dan gaat het over vraag 13. Dat gaat om een waarschuwing. Welke kaart geeft een waarschuwing aan? Is het kaart A, is het kaart B, kaart C of kaart D? Welke kaart geeft een waarschuwing aan? Dan de kaart die zegt, die dromen komen uit.
Je dromen komen uit. Welke kaart is dat? Is de kaart A, de ster, kaart B, de muizen, kaart C, de vissen of kaart D, het kind? Je dromen komen uit. En dan vraag nummer 15. Daar zijn we alweer. Dit is een vraag die ik zelf heb verzonnen. Dus een van deze kaarten die trek ik als ik een vraag heb over HSP. Dus Highly Sensitive Persons of Person. Dus zeg maar de zogenaamde mensen die inderdaad heel veel gevoel en heel veel prikkels binnenkrijgen. En het moeilijk vinden om dat zeg maar in hun hersenen te centreren en dat te filteren. Dat is het eigenlijk. Ja. En dat heb ik zelf gewoon zo gevraagd aan het universum. Maar welke kaart staat ervoor? Dus dat vond ik ook wel leuk om hier als vraag erin te gooien. Is dat kaart A? Staat die voor HSP? Is het kaart B? Dit is natuurlijk de ruiker. Is het kaart C? De ruiter? Of is het kaart D? Het kind? Dus welke kaart staat voor HSP? Vraag 16. Sportief. Sportief zijn. Welke kaart staat ervoor? Is dat kaart A, de ruiter? Is het kaart B, de zeis? Is het kaart C, de roede? Of is het kaart D, de muscle man met al die spieren? Misschien staat die wel voor sportief zijn. En dan heb ik best wel een grappige vraag. Tenminste, dat vind ik zelf. Dat gaat over shamanisme. Dus, shamanisme. Dus welke kaart staat er voor shamanisme? Is dat kaart A? Dat is natuurlijk de sleutel. Is het kaart B? Het kruis. Is het kaart C? De zon? Of is het toch kaart D? De ster? Welke kaart staat voor shamanisme? Nou, vraag 18 alweer. Het gaat over dromen, maar eigenlijk een dromer. Iemand die aan het dromen is. Aan het dagdromen, aan het... Ja, je weet het. De gedachten dwalen af. Dus welke kaart geeft aan dat je een dromer bent? Kaart A, de wolken. Kaart B, de maan. Of toch kaart C, het kind. Of nee, denk jij, het zijn de sterren. Dat gaat over de dromer. En de vraag 19 alweer, gaat over transformatie. Welke kaart staat er voor transformatie? Is dat de doodskist? Of de zon? Kaart B? Of kaart C? Sleutel? Of is het toch kaart D? De ring? Dus welke kaart staat er voor transformatie? Vraag 20 zijn we alweer. Het gaat over een familiebedrijf. Welke kaart staat ervoor? Is dat kaart A, de toren, kaart B, het huis? Of is het toch de ooievaar? Dat zou ook voor een familiebedrijf kunnen staan vanwege dat nestje hier. Of is het toch kaart D, de sleutel? Want ja, dat heeft natuurlijk ook weer met een bedrijf te maken. Zou kunnen. Of een grote toren, een groot bedrijf. Of toch kaart B, dat het staat voor een bedrijf. Ik ben benieuwd wat jij antwoordt. Dus ik ben benieuwd. Schrijf het op wat jij denkt wat het is. Kaart A, kaart B, kaart C of kaart D. Dan vraag 21. Die gaat over voor het geluk geboren. Dus welke kaart staat voor het geluk geboren? Dus kaart A. Is het kaart A, het hart? Is het kaart B, de ring? Is het kaart C, de klaver? Of is het kaart D, de zon? Welke kaart staat voor het geluk geboren? Vraag 22. Besluiteloos zijn. Welke kaart staat daarvoor? Is het kaart A, de wolken? Is het kaart B, de weg? Is het kaart C, de berg? Of is het toch kaart D, die andersom ligt, de sleutel? Dus welke kaart staat voor besluiteloos zijn? Ook hier staan er eigenlijk weer 2 kaarten voor, alleen is wel zo dat de ene kaart echt er veel meer voor staat dan de andere kaart. Dat wil ik er wel bij zeggen.
Ja, we zijn hier weer bij vraag 23 en het gaat over een geheime aanbidder. Welke kaart geeft een geheime aanbidder aan? Het ligt natuurlijk wel weer aan je vraag, maar een van deze kaarten geeft het zeker aan. Is het A, de omgekeerde lelie? Is het B, het boek? Is het C, de omgekeerde ring? Of is het D, het omgekeerde hart? Vraag 24 alweer. En die gaat over het buitenland. Welke kaart geeft het buitenland aan? Is het kaart A, het schip? Kaart B, het anker? Kaart C, de vissen? Of kaart D, de zon? Ja, misschien denk je wel lekker zonnetje. Het is kaart D, dat is het buitenland. Of lekker zwemmen met de vissen in de zee, waar je nog geen schoen tegenkomt. De Noordzee komt misschien nog wel een schoen tegen, maar echt op het Caribisch gebied, dan kom je nog echt vissen tegen, zeg maar. Of het anker, staat hier voor het buitenland. Dat zou op zich ook kunnen. Of is het toch het schip wat voor het buitenland staat? En als laatste de vraag, welke van deze 4 kaarten is een geldkaart? Ik ben benieuwd. Welke van deze 4 kaarten is een geldkaart? Gaat het om de vissen? Kaart A gaat het om het schip. Kaart B gaat het om kaart C. Dat is de ooievaar. Of gaat het om kaart D? Dat is de beer. Nou, dan zijn we weer met de uitslag van alle vragen. En we gaan natuurlijk beginnen bij nummer 1. En dat gaat over zuiverheid. Welke van deze 4 kaarten geeft zuiverheid aan? Nou, ik zal eens zeggen welke het niet aangeeft. Misschien vind je het wel moeilijk. Denk je wel, al deze kaarten zijn hartstikke positief. Ja, dat is ook zo. En ruiker is leuk, want een bloemetje erbij of de zonne is ook hartstikke leuk. Ik ga een kaart omdraaien en dat is deze. D, want die staat niet voor zuiverheid. Welke kaart staat nog meer niet voor zuiverheid? Kaart A, de zonne, die staat ook niet voor zuiverheid. Houden we nog over kaart B of kaart C? Welke geeft zuiverheid aan? Het kan zijn dat je het al weet, omdat je een aantal video's van mij hebt bekeken, of misschien wel een live video van mij hebt bekeken. Ik ga het zeggen welke kaart het wel is. Het is kaart B. De lelie geeft aan zuiverheid. Dan zijn we hier meer met de uitslag. Nou ja, welke kaart is het? Is het kaart A, kaart B, kaart C of kaart D? Ik zal zeggen welke kaart het in ieder geval niet is. Nou, je vrienden, die staat niet het kind voor. Die staat echt voor kinderen of voor jonge mensen, maar niet specifiek voor je vrienden. Helemaal niet zelfs. Dan, welke kaart staat voor je vrienden? De Heer, hoe aardig en gespierd hij ook is, nee, die staat niet voor je vrienden. Nou, er blijven er nog 2 over. Welke kaart staat voor je vrienden? Is dat de hond of is dat toch de blonde dame? Ja, het is de hond. De hond staat voor vrienden. Misschien wist je het al. En ja, dat klopt ook. Dus vraag 2 is het antwoord D. Ja, het antwoord van vraag 3. Onvoorwaardelijke liefde. Welke kaart staat daarvoor? Welke kaart staat er niet voor? Nou, dat ga ik je vertellen. Dat is in ieder geval niet de lelie. Misschien dacht jij dat al. Van nee, de lelie, nee, die staat er niet voor. Het zou logisch zijn als het meer in die hoek zit, om het zo maar eens te zeggen. Nou, welke kaart staat er nog meer niet voor? Voor onvoorwaardelijke liefde. Dat is de kaart D. Die kan wel overigens wel staan voor flirten, maar niet echt voor onvoorwaardelijke liefde. Dan hebben we, ja, dat is de grote vraag, want
Het zou in principe allebei ervoor kunnen staan. Ja, op zich kan dat wel. Dus mocht je deze allebei of één van deze twee hebben, is die berekening in principe goed. Alleen er is net een kaart die wat zwaarder weegt, hè, die wat meer echt de onvoorwaardelijke liefde aangeeft. Dat ga ik je vertellen. Dus van deze twee kaarten is de kaart die het echt onvoorwaardelijke liefde het meeste aangeeft, is kaart A, het hart. Het hart geeft eigenlijk wel echt die onvoorwaardelijke liefde aan. Ja, het antwoord van vraag 4. Welke kaart geeft aan dat je toegewijd bent? Welke kaart geeft het in ieder geval niet aan? Dat is kaart D. Je kan zeggen toegewijd, sleuteloplossing, maar toch niet. Deze kaart geeft niet echt de toewijding aan. Hetzelfde geldt voor kaart A. De ster, die geeft het ook niet aan. Houden we over B of C. En dan, ik snap dat je dit misschien wel moeilijk vindt. Hè? Die staat voor hulp, dus die zou ook voor toewijding kunnen staan. En de hond is trouw, die zou ook voor toewijding kunnen staan. En honden staan ook vaak voor toewijding aan hun baasje. Dus welke gaat het worden? Wat het gaat worden is inderdaad de hond. Dat is de toewijding. Dus vraag 4 is toewijding en het is de hond als antwoord. Dus antwoord C. Ja, het antwoord van de vraag intriges. Welke kaart geeft dit aan? A, B, C of D? Ik ga zeggen welke het kaart in ieder geval niet aangeeft. Nou, de kaart die het echt niet aangeeft, dat is de omgekeerde ring. Die geeft het niet aan. Ook het boek geeft het niet aan. Ik kan me voorstellen dat je dat misschien denkt. Maar op zich is dat niet de officiële kaart, laat ik het zo zeggen. Dus ook die draaien we om. Nou, dan hebben we nog B of C. Ik ben benieuwd wat je denkt. Want ja, ze zeggen vaak dit is hetzelfde als dit. Maar als je een andere video van mij ziet, dan zie je dat er eigenlijk wel heel veel verschil in zit. Dus welke kaart is het? Dat je echt de intriges, dat je het niet opmerkt. Nou, dat is kaart. Welke blijft er over? Dat is de vos. De vos is echt altijd wel heel erg met intriges. En sneaky en dat soort dingen. Je hebt het echt niet in de gaten. Dat is de vos. Dus antwoord B. Vraag 5. Antwoord B. De uitslag van vraag 6. Verleiding. Welke kaart geeft het aan van deze 4? Nou, ik begrijp dat deze kaart moeilijk was. Ik kan me voorstellen. Wat ik wil zeggen is, het is geen strikvraag. Nee. En ik zal eigenlijk meteen 3 kaarten omdraaien die het niet zijn. Dus dat jij meteen, bam, de goede kaart te pakken hebt. Nou, de kaarten die het niet zijn, dat is de heer, de dame en de andere heer. Die staan, en al begrijp ik het, dat je denkt dat het ervoor staat, maar het is de maan die echt staat voor verleiding. Dus kaart D, dus vraag 6 is kaart D. De uitslag. Nou, ik zou zeggen welke kaart er niet voor staat. Dus welke kaart staat er in ieder geval niet voor stabiliteit. Dat is de boom. Je zou denken, ja, maar het is nee. Welke kaart staat er nog meer niet voor? Dat is de sleutel. En de ring staat er ook niet voor. Dus blijft over kaart A. Die staat echt voor stabiliteit. Antwoord van vraag 8 van waar is dat feestje? Oké, ik begrijp. Hè? Dit zijn wel kaarten dat je denkt, ja, zou het een strikvraag zijn of toch niet? Want ja, het kan eigenlijk allemaal ervoor staan. Maar er is echt specifiek een kaart die er echt voor staat. Er is ook nog een kaart die lijkt erop. Die gebruiken mensen soms ook wel voor een feestje. Dus die reken ik op zich ook goed. Maar er zijn 2 kaarten die staan er echt niet voor. Nou, ik zal zeggen welke er niet voor staat. Dat is kaart D, de vogels. Die staat toch echt meer voor communicatie. Maar niet echt voor een feestje.
Nou denk je, ja, kaart B staat ook niet voor een feestje. Ik denk, het kan een uitnodiging zijn voor een feestje, maar nee, staat ze niet voor. Nou, en dan houden we over kaart A en kaart C. Die staan eigenlijk allebei, worden ze gebruikt wel eens voor uitgaan of een feestje of dat soort. Maar eigenlijk is er wel een kaart die er echt specifiek voor staat. Die ik zelf ook echt specifiek gebruik voor als ik aanduid van er is een feestje of uitgaan of wat dan ook. En dat is toch echt kaart C. De tuin. De tuin die geeft echt aan feestje, uitgaan, dat soort dingen. Maar mocht je A hebben gezegd, op zich reken ik hem goed. Maar het zou nog extra leuk zijn als je toch C hebt gezegd. Dus ik doe wel even zo. Maar deze is echt de ultieme uitgaan en het ultieme feestje. Ja, de uitslag van seksuele interesse. Vraag nummer 9. Welke kaart is dat? Dat kan ook wel een tough one zijn, want ja, ik kan me voorstellen dat je toch denkt, al die, ja, het zou heel goed kunnen dat B, C, D, of toch A, ja, is het A, weet je wel, de verleiding van de slang in het, wat je wel zegt van de Bijbel, in het Hof van Eden, dat is natuurlijk ook een verleiding, maar ja, dit is natuurlijk ook best wel, kan ook wel verleiden mensen, verleidelijke mensen, dus welke is het? Nou, ik leg er weer meteen 3 opzij, zodat je meteen het goede antwoord weet. Er staat eigenlijk maar 1 kaart echt voor. Dus ik draai om, de Muscleman, de donkere dame en de blonde dame. Want inderdaad, kaart A staat voor de verleiding. Seksuele interesse. Seksuele interesse, daar staat hij voor, deze kaart. Ja, het antwoord van vraag 10 alweer, dat is, de vraag was natuurlijk actie. Is het het kindje, toch het schip of nee, de roede of nou, de ruiter? De kaart die het niet is kaart B. Die is het niet. Nou, kindjes, hoe druk ze ook kunnen zijn, die is het ook niet. Nou, deze 2 kaarten die worden allebei wel gebruikt voor actie, maar er is 1 echt hoofdkaart die eigenlijk altijd dat mensen zeggen, nee, dat is actie. En dat is toch echt de ruiter. Die staat echt voor actie. Misschien, ja, ik denk wel dat je het wist. Maar deze zou je eventueel ook kunnen gebruiken voor actie. Eventueel, maar echt de hoofdkaart, wat iedereen jou gaat leren, dat is de ruiter. Die staat gewoon echt voor. Ja, het antwoord van vraag 12, astrologie. Nou, ik zal zeggen welke kaart het in ieder geval niet is. Dat is de weg, die is het niet. En nu wordt het wat moeilijker. Het is geen strikvraag. Nee, nog steeds niet. Nu wordt het wat moeilijker, want ja, het lijkt allemaal op elkaar. De zon, dus de maan, de sterren, het lijkt allemaal op elkaar. Nou, goed, wat de officiële kaart is, dat zal ik in ieder geval zeggen. Dat is de ster. Dat is de officiële kaart. Dus kaart A, die geeft aan astrologie. Het antwoord van vraag 11. Ja, nou, het is geen strikvraag, maar er zijn een aantal kaarten. Zeker als je wat verder bent in de Lenormand. Kijk, in het begin is het handig om een soort raamwerk aan te leggen. Dat je focust op 1 kaart, dat is het. En dan ga je op een gegeven moment, ja, leg je ook andere kaarten die er ook voor staan. Dus in dit geval vind ik dat er wel 3 kaarten voor zijn die echt wel kunnen staan voor depressieve gevoelens. Nou, de kaart die het in ieder geval niet is wel grappig, hier staat Giro Marchetti hierop. CM staat hier op die berg. Dat is echt grappig. Maar goed, welke kaart het dus niet is, dat is kaart D. Die staat er niet voor. Die staat er sowieso niet voor. De officiële kaart die er echt voor staat, dat is in dit geval de doodskist. Die staat voor depressieve gevoelens.
Maar er is nog een kaart die ik zelf heel vaak trek. Die ik eigenlijk vaker trek dan de doodskist zelfs. En dat is kaart A. Dat is de maan. Die trek ik echt wel voor depressieve gevoelens. Dus die reken ik ook echt goed. En ik vind hem ook echt wel een officiële kaart. Want bij de een hoor je van, ja, nee, het gaat, nee, dit is de depressie, deze kaart staat voor depressieve gevoelens. Pak je een ander boek? Nee hoor, de maan staat voor depressieve gevoelens. Ja, hallo. Ik vind eerlijk gezegd ook, die heb ik ook vaak getrokken, dat is de berg. Voor depressieve gevoelens. Voor blokkade, maar ook voor de depressieve gevoelens. Dus eigenlijk wat ik zelf trek, ik zal nou even zeggen hoe ik het zelf doe en wat er bij mij uitkomt. Dus dat deze kaart eigenlijk de meest voorkomende kaart is. Ook al zeggen sommige boeken nee hoor, het is de doodskist. Dus maar net, weet je, welke kaart trek jij? Maar deze heb ik ook een aantal keer getrokken. Dus in dit geval zeg ik echt, nou weet je wat, A, B en C. Ik vind het allemaal goed. Deze staat er niet voor. Dus die moet je, als je die hebt, nee, die staat er gewoon niet voor. Maar je mag van mij betreft A, B en C. Want ik vind het allemaal goed. En zeker als je wat ervaren bent, dan ga je het vanzelf ook leggen. En dan krijg je ook wel door van, oh, maar dit klopt. Het is gewoon, staat voor een blokkade. Of dit staat ook voor die depressieve gevoelens. Deze kaart trek ik zelf vaak als het gaat om slachtoffer. Dus slachtoffer, dan trek ik hem sowieso voor deze kaart trek ik dan. Kaart B. Ik trek dan D voor als het gaat om een dader. Dus als je hebt gezegd dader en slachtoffer, of dominantie en slachtoffer, dan omdat die vaak met tegenpolen, maar ook weer heel vaak met elkaar te maken hebben natuurlijk, dan wel. Maar dus als slachtoffer trek ik hem wel. Of als iemand zichzelf een slachtoffer vindt, dat is natuurlijk ook, dat kan ook. Dus dit was het antwoord en even wat meer duidelijkheid of even wat meer uitleg erover. Ja, het antwoord van vraag 12, astrologie. Nou, ik zal zeggen welke kaart het in ieder geval niet is. Dat is de weg, die is het niet. En nu wordt het wat moeilijker. Het is geen strikvraag. Nee, nog steeds niet. Nu wordt het wat moeilijker, want het lijkt allemaal op elkaar. De zon, dus de maan, de sterren, het lijkt allemaal op elkaar. Nou, goed. Wat de officiële kaart is, dat zal ik in ieder geval zeggen. Dat is de ster. Dat is de officiële kaart. Dus kaart A, die geeft aan astrologie. Zijn we bij het antwoord van vraag 13. Welke kaart een waarschuwing aangeeft? Welke kaart geeft het niet aan? Dat is D. Welke kaart geeft het nog meer niet aan? Welke kaart geeft het nog meer niet aan? Dat is B. Dus blijft over kaart C. Die geeft aan een waarschuwing. Je hoeft niet alleen maar aan te geven dat er iets gaat wordt gesneden, om het zo maar te zeggen. Of ineens wegvalt. Nee, het kan ook een waarschuwing zijn. Dus daar kan die ook voor staan. Dus dat is iets wat niet zo vaak, minder vaak genoemd wordt, laat ik het zo zeggen. Waar deze kaart voor staat. En staat zeker voor een waarschuwing. Dan zijn we hier weer met de uitslag van je dromen komen uit. Welke kaart is het? Ik zal zeggen welke kaart het in ieder geval niet is. Dat is kaart B, de muizennee. Dat is best wel meestal niet echt een vrolijke kaart. Dus daar komen je dromen zeker niet in uit. Ook bij het kind is het niet zo dat de dromen uitkomen. Daar staat hij niet voor. Ja, A of B, deze staat vaak voor geld. Nee, maar niet voor je dromen komen uit. Dit is echt, de ster is echt de kaart voor dat je dromen uitkomen. Dus dat is antwoord A. Het antwoord van HSP. Nou, ik zal zeggen welke kaarten het in ieder geval niet zijn. Kaart A, die is het niet. Kaart B is het ook niet. En kaart C is het ook niet. Dus houden we over
inderdaad, het kind, die staat voor HSP. Het antwoord van vraag 16, sportief zijn. Welke kaart staat ervoor? Is het kaart A, B, C of D? Nou, ik ga het vertellen. De kaart die er sowieso niet voor staat is de ruiter. Kaart A staat er niet voor. En ook kaart B, dus de zeis, die staat ook niet voor sportief zijn. Ja, dan wordt het moeilijk hè, want is het toch die muscleman, hè, sportieve gast, ja dat kan heel goed. Of is het toch de roede? Het is de roede, die staat voor sportief zijn. Dus antwoord C. Shamanisme, welke kaart staat ervoor? Ik vond het zelf wel een leuke vraag en ik las het ergens. Ik denk, oh, dat is leuk om te stellen hier. Dat maak je niet zo vaak mee om daar echt een vraag over te stellen. Welke kaarten zijn het niet? Kaart A, die is het niet. Kaart D is het ook niet. Het is kaart B. Kaart B staat echt, het kruis staat echt voor shamanisme. Het antwoord van vraag nummer 18. Een dromer. Dus iemand die aan het dromen is. Qua dagdromen of dat soort dingen. Welke kaart staat ervoor? Nou, kaart staat er niet voor. Het kind staat niet voor echt specifiek voor een dromer. Kaart A ook niet. Staat er ook niet specifiek voor. Is het kaart B of is het kaart D? Nou, ik ga het zeggen. Het is kaart B. B, de maan, staat echt voor een dromer. Dus van vraag 18 is het een dromer, kaart B. Vraag nummer 19 dan weer. Welke kaart er voor transformatie staat? Ik ben benieuwd of je het weet. In ieder geval staat D er niet voor. En kaart B staat er ook niet voor. Misschien denk je het wel. Kan ik best wel begrijpen, maar het is alleen niet zo. Is het toch kaart A of toch kaart C? Het is, ja, het is kaart A. Die staat voor transformatie. Misschien denk je, hè, de doodskist? Ja, de doodskist is net als met de tarot, met de doodskaart. Hetzelfde, die staat ook voor een transformatie. Daarnaast, het is ook met de doodskist van de Lenormand. Die staat er ook voor. Dus misschien is wel een leuk weetje voor je, wat je nog niet wist. Het antwoord van vraag 20. Familiebedrijf. Welke kaart is het? Ik ga zeggen welke kaart het niet is. Het lijkt allemaal hartstikke op elkaar en met een verhuizing heb je vaak dat je echt in feite alle 3 of alle 4 deze kaarten zou kunnen leggen voor een verhuizing. Dus daarom begrijp ik de verwarring. Het is geen strikvraag. Nee. Het is vraag 20 en we zijn nog steeds niet bij de strikvraag. Goed, welke kaart is het niet? Kaart D, de sleutel valt af. Die is het niet. Kaart C, ooievaar is het ook niet. Kaart B of kaart A. Nou, een familiebedrijf geeft, en dat kan ook verwarrend zijn, maar het is echt kaart B. Want dit staat namelijk ook als kaart voor familie. Dus hij staat sowieso voor familie. En daarom is dit altijd de goede kaart als het gaat over familiebedrijf. Het antwoord van voor het geluk geboren. Ik had het over een groot geluk en ik had het over een klein geluk. Ik ga sowieso zeggen welke kaarten het niet zijn. Een hele mooie kaart, maar hij staat niet echt voor het geluk geboren. Dus die valt af. Kaart B valt ook niet echt voor het geluk geboren. Nee. Maar deze 2 kaarten wel. Nou, ik zal zeggen, dit is het kleine geluk en dit is het grote geluk. Dus als je nou echt zegt, ik ben voor het geluk geboren, dan is het toch echt kaart D die zegt dat je voor het geluk geboren bent. Deze is dus een klein geluk. Dus het is vraag 21, het antwoord is
kaart D, de zon. Vraag 22, besluiteloos zijn. Welke kaart is het niet? Nou, kaart D valt af. Kaart C valt ook af. Dus er blijven over die 2 kaarten. Nou, er is 1 kaart die eigenlijk echt wel altijd aangeeft besluiteloos zijn. En dat is echt kaart B. Die geeft aan de weg besluiteloos zijn. Wordt ook heel vaak echt daarvoor getrokken, om het zo maar te zeggen. Dus leer in ieder geval aan dat dit de kaart is die staat voor besluiteloosheid. Kan zijn, mocht je wat verder gevorderd zijn, dat je deze kaart er ook voor staat. Maar als hoofdkaart zou ik eigenlijk toch echt zeggen, doe kaart B, de weg, kaart 22. Dan zijn we hier weer met het antwoord van vraag 23. En dat was een geheime aanbidder. Dus welke kaart staat daarvoor? Ik zal zeggen welke kaart er in ieder geval niet voor staat. Dat is kaart D. Het hart staat er niet voor. En welke kaart er nog meer niet staat, dat is kaart C. De ring die staat er ook niet voor. Houden we nog over kaart A en kaart B. Dus welke is het? En het is kaart B. Het boek geeft aan, kan aangeven, een geheime minnaar of een geheime aanbidder. Allebei kan dit worden aangegeven. Het antwoord van het buitenland. Misschien ben je in verwarring gebracht door al deze plaatjes die best wel fris en leuk eruit zien en het buitenland aan zouden kunnen geven. Maar nee, er is er maar eentje die echt het buitenland aangeeft. Of ook nog wel eens een buitenlandse man aangeeft. Dat zal ik ook nog even zeggen. Of buitenlandse vrouw. Dat kan natuurlijk ook. Dat is namelijk, wie het niet is, die draai ik even voor je om. En dan ga ik, deze is het ook niet. En kaart B, nee, misschien verwacht je het wel, maar die is het ook niet. Dus blijf over, kaart A, dat staat echt voor het buitenland. En als je nou bijvoorbeeld deze erbij trekt, dan kan het ook gaan, hè? Zo. Een man, dat is het onderwerp en dit is een buitenlandse man. Of deze, als je gewoon een lunneman hebt, dan is dat een buitenlandse vrouw. Of dit kan ook natuurlijk zo, een buitenlandse man. En dat kan natuurlijk ook zo. Dus, dan weet je dat ook. Misschien weet je het al, misschien weet je het nog niet. Dan zijn we met het antwoord van vraag 25. En ja, het moet wel, het moest wel en dat is ook zo. Het is de strikvraag. Ja, de allerlaatste vraag heb ik gemaakt, een strikvraag. Vraag 25 is dus een strikvraag. Welke kaart staat er voor geld? Alle vier. Alle vier. De vissen A, het schip B, de ooievaar C of de beer. Dat staat ook voor een geldkaart. Dus alle vier. Ik moet wel zeggen, ik heb ze in een rijtje gelegd van. Dit is de meeste die voor een geldkaart staat. Deze staat ook voor een geldkaart. Ooievaar ook en de beer als laatste. Maar in principe staan ze allemaal voor de geldkaart. Dit was die dan weer. De Lenormand set kaarten en vragen. De volgende keer heb ik de laatste tarot vragen, zeg maar. Ik heb deze natuurlijk gedaan in Gilded Reverie. Dat was eigenlijk niet de bedoeling. Dat was eigenlijk een macht en gewoonte, om het zo maar te zeggen. De mail Lenormand is daardoor niet aan de bod gekomen. Dus ik ga toch, en ik denk niet dat jullie het erg vinden, maar er zal toch weer een video extra gewijd worden aan de mail Lenormand. Want dat heb ik gezegd en dat heb ik beloofd en dat ga ik ook doen. Maar de eerste 100 keer wordt het natuurlijk wel weer een tarot, een reading. Maar daarna schrijf ik het wel op, dat ik niet vergeet dat het een mail Lenormand vragenrondje gaat worden dan.
leuk weer dat je hebt gekeken. En ik ben heel benieuwd hoeveel antwoorden jij goed had. Dus laat me dat even weten. Het getal van antwoorden wat je goed had. Nou, een hele fijne avond of middag of ochtend. En tot de nieuwe video.